Daar, ongeveer, is het Vickers-Wellington-vliegtuig Burgen. En hier is dit nou een speciaal monument voor de slachtoffers. Met hulp van het C-kadettenkorps van de Lemmer wordt het ontbleten. Bij het plak binnen onderdelen broekt van het vliegtuig zelfs. Nou, de onderkant doet dus denken aan de damband die we verleden hier in het IJsselmaar hebben, om dat stuk IJsselmaar terug te lezen. En de propellers die zijn van het vliegtuig, dus die hebben we borgen uit het IJsselmaar en die hebben we hier gebruikt voor het monument. 6 Poolse militairen kwamen om bij de vliegtuigcrash. 3 daarvan wien al identificeren en begroeven. Dat geldt net voor de oren. Eén waard al wel begroeven, maar zonder dat zijn identiteit bekend wie. 2 oren wien nog net voen. Daar kwam door de burging in het IJsselmaar verhoring in. We zijn in staat geweest om het naamloze lichaam, wat toentertijd dus nooit geïdentificeerd is, om dat een naam te geven. Dat graf zal dus uiteindelijk ook hernoemd worden. We kunnen aantonen om wie dat toentertijd ging. En we hebben ook kunnen aantonen dat de 2 overige vermisten van de crew zich nog te midden van de wrakstukken bevonden. De bevindings van het onderzoek van de Luchtmacht binnen teruggegaan aan het Poolse ministerie van Defensie. Die zullen het verder afhandelen. Waarschijnlijk zullen de stoffelijke resten een plak krijgen in Nederland. Daarnaast hebben wij het advies uitgebracht om de stoffelijke resten te gaan herbegraven op de nieuwe Oosterbegraafplaats in Amsterdam, waar de andere 3 vliegers van dit toestel ook al begraven liggen. Bij het monument en de presentatie van het boek zit er voor de gemeente de Frieske Marre nou een streep onder het verhaal met de Vickers-Wellington. Het had een drokke, maar ook wel weer een mooie periode west. Ja, komt er toch wel achter dat het heel bijzonder west is. En dat het heel bijzonder is dat we nou 75 hier of 76 hier eigenlijk nadat dat vliegtuig Delcam is, nou nog de laatste 2 bemanningsleden definitief identificeerd hebben. En ik een bemanningslid waarvan we de namen net wisten, maar dit wel begroeven is, nou ik definitief identificeren kennen.